De brand in de kophals Rompleets begint juist te jong om Jelversaan heen in de stal. Ondanks het weer te waar kan de vlam hut om haar heen slaan. En al gauw stiet het volslijne bedrijf in de brand. Toen wij ter plaatse kwamen, weer al uitslaand. Dus we hadden behoorlijk opschaald. Er zijn 3 tankauto's hier ter plaatse kwamen, een hoofdwerker en een grootschalig watertransport. En daar moesten we eerst op wachten voordat wij daar welke belossing in laten konden. De brandwachtkorpsen van Dokkum, Tenaat en Anjem binnen oproepen om het vuur te bestrijden. Maar kan net voorkomen dat het bedrijfspad van de pleats volslijn uitbaant. Al gauw wordt duidelijk dat er bij de brand ook asbest vrijkomt. Ik ga met de eigenaar zelf praten, hij dus deels met asbest aandutsen. Dus we hebben de asbestprocedure opstaan. Dat houdt in dat hier een gemeenteambtenaar plus search die nou nog onredend is, dat ter plaatse komt om alles in kaart te brengen waar het asbest zich verspreid had. Wij inmiddels een eerste ronde maken en zat het nou lijkt, is het al in het behindbloeien tot het perceel zelf. Het is verder onderzoek dien. En daaruit die blijken dat de asbest net op iepenbierengroen of groen van omweenenden te lonen kwam is. Het spul wordt de komende dagen door een speciaal bedrijf verwijderen.